Let Lamp is geïnspireerd op en tevens een ode aan de al zo oude bekende radioprogramma Candlelight. Wie kent het programma niet waar mensen hun gevoelens konden uiten door middel van korte verhalen of gedichten? Een programma waar velen van ons geleerd hebben hoe liefde ook gehoord kan worden in plaats van een mail of een kaartje. Mocht je nu luisteren en je hebt een verhaal te vertellen of je hebt een gedicht voor iemand geschreven, maar nooit hebt gedurfd dit kenbaar te maken, stuur deze dan naar info@editiegroenehart.nl ter attentie van Ledlamp. En ik zal deze dan persoonlijk voor jou voordragen. En uiteraard kun je dit ook anoniem opgeven. Het volgende gedicht heeft als titel Onder de hemel van liefde. Een warmte die dieper gaat dan de zonneschijn. In de liefde vinden we de grootste pracht. Als twee harten elkaar vinden in de stille nacht. In elkaars armen. Zo kan het dus ook zijn. Jouw ogen als vensters naar jouw ziel. In liefde en warmte bloeit onze pracht. Een verhaal geschreven in de natuur, ontstaan in de nacht. Onthullen de schoonheid waar ik voor viel. De natuur om ons heen, in haar volle pracht, weerspiegelt onze liefde met alle kracht. Als regen valt, in jouw ogen zie ik kleur. Een regenboog van emoties, vol van liefde, met een zoete geur. In onze liefde bloeit een prachtig verhaal, waar warmte en schoonheid zegevieren met een hoop kabaal. De natuur een getuige in al haar kracht, net zoals de regen valt, smelt ik voor jouw aangezicht, waar ik zo naar smacht. Jouw ogen weerspiegelen de hemel zo blauw, als regeldruppels vallen, dansen zij, heel fijn, een glinstering van liefde in elke schijn, en in hun diepte blijf ik jou altijd trouw. In de omhelzing van de natuur voel ik me vrij, samen met jou, onder de hemel zo wijd. Zegent de regen onze liefde met zachte zoetigheid, en in jouw ogen glinsterende sterren van eeuwige tijd. Wil je ook jouw gedicht of korte verhaal ten gehore laten brengen? Stuur deze naar info@editiegroenehart.nl ter attentie van Ledlamp. En voor nu, tot de volgende keer.